Goedemiddag allemaal, mijn naam is Aras Azad en namens FX-Flat heet ik iedereen welkom bij dit webinar. In dit webinar gaan we vandaag wederom samen met Tom Lassing kijken naar een interessante analyse. Ditmaal gaan we het over aandelensplitsingen hebben. En we nemen hierbij zoals gebruikelijk ook even een kijkje op het online accountbeheer, oftewel beleggingsrekeningportaal van FX-Flat. Dan gaan we even kort door naar de risicowaarschuwing. Daar is die dan. Nou, hierbij is het belangrijk om te vermelden dat alles wat in dit webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. Nou, dan gaan we kort door naar FX-Flat. Voor degenen die daar nog niet bekend mee zijn, we zijn al meer dan 25 jaar actief als de toonaangevende online broker met onder meer een topbeoordeelde Nederlandstalige klantenservice. Qua rekeningen hebben we twee varianten. Eenmaal de MetaTrader tradingrekening en andermaal de beleggingsrekening. Kijken we kort naar de tradingrekening en bijbehorend MetaTrader handelsplatform. Hiermee kunt u dus vooral daytraden, oftewel daghandelen en vrijwel alle mogelijke CFD's. Denk hierbij bijvoorbeeld aan aandelen, indexen, futures, maar ook vooral de Forex CFD's. En die zijn dus allemaal te traden met 0 euro transactiekosten. U betaalt dus voor alle duidelijkheid 0% commissies over de trades. Voor de rest is het voeren van zo'n rekening volledig gratis en kosteloos. U heeft dus 0 euro aan beheerkosten en ook geen inactiviteitsfees of dergelijke. Nou, lijkt u zo'n tradingrekening ook interessant, dan is die gemakkelijk online via de FX-Flat website aan te vragen. Wat verder nog vrij uitzonderlijk is en waar we ook heel erg trots op zijn bij FX-Flat, dat is onze hoge depositogarantie tot maar liefst 1 miljoen euro voor de MetaTrader tradingrekeningen. Afsluitend hebben we ook nog eens de demo tradingrekening en hiermee kunt u 30 dagen lang gratis en vrijblijvend eens kennis maken met het handelsplatform, de MetaTrader, of eens oefenen met het daytraden. U ontvangt hier bovendien ook nog eens gratis oefengeld en de real-time koersen erbij. Nou, dan gaan we door naar de beleggingsrekening, waar we vandaag samen met Tom ook een kijkje nemen op het online accountbeheer. Hiermee kunt u vooral wereldwijd beleggen, op meer dan 135 beurzen in 33 landen wereldwijd. In vrijwel alle mogelijke effecten, denk hierbij bijvoorbeeld aan Nederlandse aandelen, opties, ETF's enzovoort, vanaf 1,90 euro. Maar ook bijvoorbeeld Amerikaanse aandelen zijn al te beleggen vanaf $1 per stuk. Nou, ook bij deze rekening geldt dat u geen beheerkosten heeft. Het aanvragen van zo'n beleggingsrekening gaat gemakkelijk online via de FX-Flat website. Wat verder eventueel nog handig kan zijn, is de mogelijkheid tot een depootoverdracht. Dus wilt u de overstap maken van uw huidige broker naar FX-Flat, dan kunt u op die manier gemakkelijk uw effectenportefeuille overdragen. Wat verder nog handig kan zijn, is de mogelijkheid tot het openen van een zakelijke beleggingsrekening. Als een van de weinige online brokers bieden we die mogelijkheid nog aan. Dus wilt u ook genieten van de vele voordelen wat dat met zich meebrengt, dan kunt u uiteraard bij ons terecht. Afsluitend hebben we ook de demo-beleggingsrekeningen in twee varianten. Eenmaal het Trader Workstation handelsplatform, die is dus aan te vragen via de FX-Flat website. En anderzijds de paper trading demo-rekening. Die is dus 1 op 1 hetzelfde als het online accountbeheer, waar we zo meteen een kijkje op nemen. Die krijgt u voor alle duidelijkheid bij het openen van een live beleggingsrekening. Nou, dat gezegd hebbende, als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn tijdens het webinar, laat ze gerust achter. Dan pakken we die samen op. En dan gaan we door naar Tom. Goedemiddag Tom, welkom. Hoi Aras. Vandaag wederom een interessante analyse. We gaan het onder meer over aandelensplitsingen hebben. Ik ben ook heel erg benieuwd, dus laten we beginnen. Ja, dankjewel. Welkom iedereen. Ja, ik begin met de aandelensplitsing. We hebben namelijk nu een beurs die al vrij lang omhoog gaat, de index dan in ieder geval. En dan zie je op een gegeven moment, dan worden bepaalde aandelen die succesvol zijn, die worden te veel waard. En dan als een aandeel $1700 waard is, ja, dan zijn er maar weinig mensen die daar nog in kunnen beleggen. Dus wat ze dan doen is een splitsing aankondigen. Bijvoorbeeld een 10 voor 1. Dus je krijgt dan 10 aandelen waar je er eerst 1 had. Nou, we hebben dat laatst bij Nvidia gezien. En we gaan dat nu zien bij Broadcom. En daar wil ik het dus vandaag over hebben. Hoe ziet dat eruit? Nou, voor de aankondiging is er al heel lang een stijging van die aandelenkoers, waardoor die zo duur wordt. Dan komt de aankondiging, dan knalt die koers even omhoog. En vervolgens zie je dan toch weer dat die daalt. En dat een stukje van die winst gaat verloren. Maar dan weten we, die splitsing komt eraan. De splitsing komt eraan en dan gaat hij omhoog en omhoog. En dan komt die splitsing en dan heb je even een teleurstelling en daarna gaat hij weer omhoog. Dat laatste heb ik hier niet bij getekend. Maar hier, daarna, dan wil hij weer terug naar de vorige koers in feite.
Nou, als we dan gaan kijken bij Broadcom, dan zien we dat, en is het hier even, ik heb net geprobeerd deze te kopen, maar dat ging even niet. Ik had 6 cent te weinig op de account, maar je krijgt het kring nou niet meer weg. Je ziet hier ging die koers omhoog, de aankondiging werd hier gedaan en de koers ging omhoog en hij zakte weer. Nou, dat is precies wat ik hier ook, de aankondiging gaat omhoog, hij zakt weer en hij gaat weer omhoog. Alleen hier zien we nu dat hij dan hoger komt dan bij die hype na de aankondiging. Nou, als we dat hier zien, dan zijn we nog niet zo ver. We zitten in de buurt. Nou, wanneer gaat nu dit aandeel splitsen? Deze week, eind deze week volgens mij. Dus dan moeten we even kijken wanneer dat is. Of ik dat hier kan zien. Juni 12, ja, dat is vrijdag. Dan gaat hij splitsen. Dus hij heeft nog 2 dagen om dus daarboven te komen. Wat ja, vrijwel zeker wel gaat gebeuren. Nou, vrijwel zeker niks is zeker in beleggen. Maar logischerwijze gebeurt dat. Deze tekening is gemaakt omdat het zo vaak gebeurde. Er is geen garantie dat het dus altijd gebeurt. Maar je ziet, dit hebben we gezien. Die zien we ook. Alleen nu zitten we hier. En ik verwacht dat we na die splitsing dat we er boven komen. Maar dan hebben we nog maar 2 beursdagen voor. Want vrijdag is het zover. En dan weet ik niet of die voorbeurs of na beurs gesplitst wordt. Dan moet je eventjes, zullen we zo even kijken. Maar dat is een kleine kans. Nou, als we dan kijken naar gisteren. Gisteren is de koers iets gedaald. En vandaag voor beurs is die iets gestegen. Dus ja, er is nog wat ruimte. Als we kijken naar de laatste 5 dagen, dan zie je dat die op zich wel omhoog ging. Maar gisteren ging het eventjes ietsje omlaag. We starten op het hoogste punt, ging omlaag en weer een stukje herstel. En na beurs kwam er toch weer een stukje extra herstel. Nou, Broadcom bestaat een aantal jaar. Het is ooit een bedrijf geweest in de internetcrisis. Toen is die onderuit gegaan. Het is toen blijven bestaan, maar de aandeelhouders werden eruit gehaald. En het bedrijf, de beursnotering, is blijven bestaan en is er een nieuw bedrijf ontstaan. Het bedrijf is ondertussen 806 miljard waard. En een koers-winstverhouding van 74, alstublieft. Er is een dividend 1,21% en de verwachting is dat 1902 de target is voor 12 maanden. We staan nu 1740 en er komt de splitsing. 10 voor 1, dus dan komt de splitsing en dan zijn ze $174. Nou, dan is die kans vrij groot dat ze snel boven die $200 per aandeel gaan komen. Ik verwacht dat echt wel, maar na de splitsing komt er eventjes een dipje. Dus dat is vaak wel het geval. Kijken we bij de statistiek. Dan zien we dat de koers-winstverhouding volgend jaar 28 is. Een pechratio met 1,28 valt zat mee. En voor een bedrijf met een koers-winstverhouding van 74 zou je verwachten dat die pechratio ook extreem hoog is. Maar er zit dus blijkbaar een forse groei aan te komen. Profitability 24%, fantastisch. Operating margin 31%, fantastisch. Return on assets 7,5%, moi. En dan return on equity, fantastisch, 22%. Er is een short positie, bijna 1,5%. Ze maken een omzet van 42,6 miljard. En dat is een groei van 16,4%. En de earnings die zijn enorm aan het groeien geweest. Ze hebben cash 11%, en schuld op 40%. En de vrije kaststroom van 20 miljard. Nou, dat is dus hartstikke netjes. Dus financieel gezien ziet het er gewoon keurig uit. Payout ratio is 84%, dat is ook heel hoog. En 1,21% dividend is dus ook wel het maximaal haalbare. Dus dat moet je dan ook wel realiseren. Kijken we naar de houders. Wie zitten er in Broadcom? Nou, Vanguard, BlackRock, State Street, ietsje minder normaal. Maar die zitten er allemaal in, dus dat is heel netjes. Niks mis mee. Dan de insiders. We zien dat ze hebben gekregen, maar we zien ook dat er in juni een aantal verkopen zijn geweest. Dus ze hebben wat awards gehad, maar eigenlijk worden die direct verkocht. Ook op prijzen die niet zo interessant zijn achteraf gezien. Hier was de prijs toch wel hoog, maar als je hier kijkt op 1300, ja, dat is zonde. Die hebben miljoenen. En hier 3,2 miljoen, dat had 4 miljoen, 4,2 miljoen kunnen zijn als hij een paar maanden had durven te wachten. Ja, dat is dan jammer voor ze, 1 miljoen weggegooid. Dus dat is, de directieleden zitten niet altijd goed. Dat moet je hier realiseren. Kijken we naar de analisten. Het zijn er nogal wat, 33. Die dachten 90 dagen geleden 46, 91, is nu al 47, 58, 46, 91. Ja, 47, 58 is dus iets hoger. Dan voor volgend jaar ook 56,
95 is nu 60,41. Dus de verwachtingen nemen toe. Nou, dat is ook zeer gunstig voor dit verhaal. Dan de financials. We zien dat de omzet enorm toeneemt. Ook de laatste 12 maanden, fantastisch. Balance sheet, die zal dan ook wel beter zijn geworden. Ja, die valt dan wel wat tegen, moet ik zeggen. Het total assets is iets afgenomen, maar de winst is dan wel netjes gebleven. Dus ja, goed. Kijken we echt naar hier het inkomen, de omzet, ja, die is fantastisch. En de winst hier, die neemt gewoon keurig toe. Daar moet ik kijken. Dus een keurig bedrijf. Kijken we even naar het bedrijf zelf. De profile, er werken 20.000 mensen. En ze zijn dus blij met 25 jaar wifi. En wist ik ook niet dat het 25 jaar bestond, weer wat geleerd. En ja goed, ze zijn met name natuurlijk in de internet, IT zijn ze mee bezig. AI-infrastructuur, dat soort zaken. Dus het is echt een technologiebedrijf, maar een van de grotere namen. En grappig was dat internetcrisis, eigenlijk de internethype, daar waren ze ook zo groot. Toen ging dat mis, nu zijn ze weer terug. Ja, maar het is er toch weer gelukt. Dan nog eventjes terug naar de splitsing. Ik heb al aangegeven wanneer zie je dat. Nou, je ziet het vooral als de beurs al een hele tijd stijgt. Dat betekent ook dat je aandelensplitsingen en reverse splitsingen, gek genoeg, dat je die vaak ziet voor een top. Net zoals de uitgifte van warrants voor een top komen. Op het moment dat je hoort van, oh, daar worden warrants uitgegeven, daar worden warrants uitgegeven, dan is de top in zicht. Dus hou daar rekening mee. Aandelensplitsingen geven toch wel vaak aan van, nou, het komt. Dan moet je niet te vroeg weg zijn. Want Warren Buffett was in de jaren 90, was hij 1,5 jaar te vroeg weg. Toen heeft hij die laatste 100% van de winst die mogelijk was, heeft hij verloren. Uiteindelijk heeft hij wel gewonnen, want hij was de enige die eruit was toen iedereen helemaal hyperig werd. Maar ja, de golf 5 met de Elliott Wave, dat is er eentje die blijft maar doorgaan. Dus niet te snel zeggen, oh dit is te hoog, nu moet ik eruit. Die overdrijving van de beurs die gaat heel ver door. Maar het gevaar is dus dat je blijft zitten als de beurs naar beneden gaat. Als dit gebeurt en hij blijft dalen. Dan denk ik, oh koop erbij, want dan ga ik middelen. Ja, en dan gaat het dus mis. En dan ben je aan het middelen in een crisis. En dan heb je jarenlang geen cash meer. Dus dat is eventjes het punt. Zoals het er nu uitziet, zijn we op weg naar een top toe. Maar of die er dan in een jaar is, ja, het kan. Het zou kunnen zijn dat je, zodra de nieuwe Amerikaanse president er is, dat die top er dan is. Die kans acht ik redelijk groot, dat je daar dan, er is dan in november of januari, dat we dan ineens de kentering zien. Het zou mij niet verbazen als dat zo is, maar het is niet mijn voorspelling van en er zal dus een top zijn in januari van 2025. Maar de kans is wel stevig aanwezig dat dat zo is. Een nieuwe president, wie het ook is, heeft 4 jaar de tijd om wat te doen. Dus het eerste jaar kan hij ook echt gewoon besluiten nemen. Ook negatieve besluiten voor de economie of voor de belastingbetaler. Waardoor dus de beurs zou kunnen gaan dalen. In die zin zou het niet zo gek zijn als de nieuwe president geconfronteerd wordt met een dalende beurs. Nou, of dat zo is, dan gaan we het zien. Ik wilde dit aandeel kopen. Ik heb dit aandeel al. Het is namelijk onderdeel van mijn portefeuille bij WA Selfinvest. Ik wilde het net ook kopen, dat zei ik net al hier, maar ik heb hier op dit account heb ik 6 cent te weinig, waardoor ik het niet kan kopen. Dat is een kwestie van buy en ik kan dan de limiet, nou 100 stuks, 1700 is misschien iets te gek, dus ik had 1 opgezet, want dan heb ik er vrijdag 10. Maar ja, helaas, dat ging dus even niet door. Maar je ziet hier hoe makkelijk je dan zo'n order kan inleggen. Wat dat betreft een goed systeem, dus mooi. Aras, zijn er vragen? Een duidelijk verhaal, Tom. Er zijn geen vragen. Mooi, dan ben ik er volgende week weer. Dan wens ik iedereen vanavond een prettige wedstrijd. En hopen dat we volgende week hartstikke enthousiast zijn omdat we Europees kampioen zijn. Ik hoop dat het geval is en niet dat we een totale deceptie gaan meemaken. Maar we zullen het zien. Tot volgende week.
Nou, Tom, wederom hartstikke bedankt. Een uiterst interessante analyse en webinar. En uiteraard ook iedereen bedankt voor zijn aanwezigheid. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, dan zijn we te bereiken middels onze klantenservice telefoonnummer. Of even een e-mail sturen naar service@fxlab.com kan ook. Dan wens ik tot slot iedereen namens FXLab nog een prettige middag verder. En tot de volgende webinar. Tot ziens.